Wat moest lekker wat aan? Alleen maar rennen, toch? Ja. Ja, rennen met de reiscirkel. Nou, camera zit clear, dus nou, dit komt wel clear. Ik vind het een heel mooi beeld. Super. Nou, dat hoestraak hebben Hildal Ik ben er net net. bij, denk ik. Nee. Nou, Hildal. Ren maar een beetje zachtjes die kant op, ja. En was dus waarom, Sjen? Nou, heel nou clear, Hildal. Dank u wel. Dat wie hem alweer. Nee. Nou, zaken. En doe maar het heel goed fietsen, hè? Je bent hartstikke laat thuis. Doe maar eens wat planger. Ja. Maak mij dat schouder. Nou, dat vind ik best. Ik zit hier als ik wel aan. Met een heel oor opname. Van mij mag hij. Zaken, thuis komen!